Hoi, ik ben Joelle en ik heb vandaag een hele bijzondere video voor jullie. Het is namelijk geen Loom video, maar een video waarin ik jullie laat zien hoe jullie een minion kunnen tekenen. Kijk vooral verder. Ik begin met het tekenen van de omtrek van de minion. En als de omtrek duidelijk is, vul ik het daarna in met de details, zoals de bandjes van zijn broek, zijn handen en zijn ogen. Zoals jullie zien heb ik van tevoren de minion al geschetst. Dit heb ik gedaan omdat het anders een hele lange video gaat worden. En dat wordt ook een beetje saai om naar te kijken. Is bijna af. Ik teken ze haar niet. Die teken ik pas als ik de minion heb ingekleurd, zodat je ze extra goed kan zien. Het logo wat ik hier teken is erg moeilijk. Deze kunnen jullie het best op internet opzoeken naar minion logo. En dan vind je het logo en die kun je dan natekenen. Geel teken ik een soort basislaag over het hele deel van de minion dat geel wordt. En straks pak ik een iets donkerder geel potlood en daarmee teken ik de schaduwen. De basislaag is nu af. Ik pak nu een donkerder geel potlood waarmee ik de schaduwen teken. Hierdoor lijkt het meer 3D. Ik teken de schaduwen vooral aan de buitenkanten en de zijkanten, waardoor het in het midden meer licht is en aan de buitenkanten meer donker. Vergeet niet om ook onder en boven zijn bril schaduwen te tekenen. Tekenen van de ogen pak ik eerst een zwart potlood en daarmee teken ik het binnenste deel van het oog zwart in. Dit doe ik ook bij het andere oog. Vervolgens pak ik een donkerbruin potlood en daarmee teken ik eerst de buitenste rand van het oog en het binnenste rand van het oog zo donkerbruin mogelijk. Daartussen teken ik wat kriebeltjes. En daarna pak ik een lichte bruin potlood en kleur ik het in. Hierdoor lijkt het een erg realistisch oog. Dit doe ik ook bij het andere oog. Eerst de buitenste rand donker met een donkerbruin potlood. En de binnenste rand donker, daartussen wat kriebeltjes. En daarna een lichter bruin potlood. Daarmee kleur ik het in. Nu gaan we de bril tekenen. Deze doen we ook in 3D, dus we tekenen de buitenste randen donkerder dan de binnenkant van de bril.
handen doen we op dezelfde manier als de bril. Eerst teken ik het helemaal zwart in. En vervolgens teken ik de randen, de buitenkanten, wat donkerder. Waardoor deze ook weer 3D lijkt. De schoenen doen we op dezelfde manier. Nu kunnen we zijn haar gaan tekenen. Sommige haartjes laat ik beginnen op de zwarte rand en sommige al in het gele deel. Dit doen we ook om het weer 3D te laten lijken. Op de linkerhelft van zijn hoofd laten we de haartjes naar links buigen en op de rechterhelft van zijn hoofd laten we ze naar rechts buigen. Nu kunnen we beginnen met het tekenen van de broek. Die kleuren we eerst met blauw helemaal egaal in. Als hij helemaal blauw ingekleurd is, tekenen we eerst met dezelfde kleur blauw de schaduwen. Die doen we net als aan alle andere dingen aan de buitenkant. Nu tekenen we een paar kreukels in zijn broek, zodat het wat realistischer lijkt. Nu pakken we een donkerdere kleur blauw, waarmee we de schaduws net wat aanweziger maken. Voor de broek pakken we nu een beetje een groenblauwachtig potlood, waarmee we de broek net een beetje een meer jeansachtige look geven. Nu doen we de tanden. We beginnen met zwart, waarmee we de ruimtes tussen de tanden boven inkleuren. Ik wil het van een beetje zwart-rood in het midden hebben, wat zijn tong moet voorstellen. Dus ik begin met een beetje een licht zwarte laag. En nu pak ik een rood-roze potlood, waarmee ik het zwartige meer roze laat lijken. Nu doe ik met zwart, laat ik het een beetje mengen met roze. De roze doe ik nog wat sterker. Daar doen we wat zwart tussen. Als laatste doen we de schaduwen in de tanden. Die doen we met zwart heel lichtjes. En de buitenste doen we iets donkerder, omdat die net achter de mond valt. En dan is je mini af.